Rajiv Ram Sahai, NDP-parlementariër, geeft aan dat wat hier op het onafhankelijkheidsplein tentoon is gesteld slechts één kant van het verhaal is. Waarom vertellen zij niet over de ontwikkelingen waarvoor deze regering wel heeft gezorgd? Waarom vertelt men niet over alle andere zaken welke wel dagelijks gedaan wordt voor het Surinaams volk? Men probeert alleen maar zaken aan te geven wanneer die niet goed gaan. En daarmee probeert men dan aan te geven alsof het helemaal niet goed gaat in het land. Dat is de reactie van NDP-parlementariër Rajiv Ram Sahai, met wie wij spraken over de protestmanifestatie, maar ook over 40 jaar revolutie. Is er reden tot feest vieren? Mijn mening, ieder heeft het recht om te protesteren en ieder heeft zijn of haar eigen inzichten als je praat over de ontwikkeling van het land. En misschien hebben zij andere inzichten. Wij zijn in de positie om ons inzichten uit te voeren. En natuurlijk naar de omstandigheden waarin we als land verkeren. Toch? Je kan gaan schreeuwen dat de regering weg moet, maar zeg dan ook direct dat de staat ook bijvoorbeeld er 4 tot 5 jaar minder inkomsten heeft uit de goudsector en de oliesector. En dat zijn 2 sectoren waarop de Surinaamse economie eigenlijk bouwt. Toch? Als het gaat om inkomstengenerering. Ga ook direct dan protesteren tegen de cambio's en de illegale geldwisselaars. Ga dan ook protesteren tegen al die ondernemers die aan onderfacturering doen om zodoende goedkoper te importeren. Dus er zijn heel wat zaken om te protesteren. De NDP werkt, de NDP is bezig voor het volk. We weten als land dat we een grote achterstand hadden en dan niet op 1 gebied maar op 2 gebieden, maar op verschillende gebieden. Begin bij grondpapieren, waterleiding, elektriciteitsvoorziening binnenland, aanpak van natte infrastructuur, aanpak van droge infrastructuur en noem maar op, ga zo door. Er is in de jaren voor 2010 haast weinig gedaan en wij kunnen niet blijven wachten op de wereld. Wij moeten als land kijken hoe wij naast de wereld kunnen staan, naast de andere landen in de wereld kunnen staan. En natuurlijk wil iedereen dat Suriname bijvoorbeeld naast Nederland kan staan of Amerika of noem any land in de wereld wat infrastructuur betreft of wat voorzieningen betreft voor de Surinaamse burgers. Maar dan moeten we die vraag ook stellen aan onszelf. Zijn wij bereid die offer te brengen? Toch, want die offers zijn belangrijk. Je kan geen succes halen als land zonder offers. En we zijn bezig die offers te brengen als bevolking. Had u dat gezegd hebben dus, heer Ram Sahai? Had u dus dan een boodschap aan wat de mensen hier te zeggen hadden? Nou, ik heb geen boodschap aan hen. Ik heb u aangegeven dat de mensen naar hun eigen inzichten en hun eigen mening zijn komen protesteren. En daaraan ga ik niet wonen in een vrij land en ieder mag zijn of haar eigen mening hebben. Maar ik zeg dan ook oprecht, zoals ik het zo net heb aangegeven, in welke situatie we als land verkeren na de wereldcrisis van 2014. Geef ook aan dat bijvoorbeeld in het jaar 2015 staatsolie maar 23 miljoen heeft overgedragen of ja, niet 23 miljoen netto winst heeft geboekt in plaats van 200 zoveel of 300 zoveel miljoen dat ze elk jaar bezig waren of elk jaar hebben aan winsten hebben geboekt. Geef ook aan wat de winsten waren uit de goudsector voor 2014 en geef aan wat de winsten waren voor de goudsector na 2014. Ja, dus dat soort zaken zijn ook belangrijk, want je kan gaan protesteren met een bord dat de regering het niet goed doet, maar vertel het volk ook in welke situatie het land zit. Ja. En in welke situatie zit het land? Nou, we weten dat we allemaal, niet Suriname alleen, maar heel wat landen in de wereld,
slachtoffer zijn geworden van een wereldcrisis. Jammer genoeg hebben de regeringen voor 2010 niet geïnvesteerd in andere sectoren. Voor 2010 was ons enige inkomstenbron bijvoorbeeld olie, aardolie, dus crude oil export daarvan en goud. Toch? In de afgelopen periode hebben we gezien dat deze regering investeert in andere sectoren. Er wordt aan stadsverfraaijing gedaan om meer toeristen aan te trekken. Onze luchthaven wordt upgrade. Er worden landbouwprojecten geïnitieerd. Landbouwers krijgen stimulans. Bijvoorbeeld in Kommerwijnen worden er minimaal 200 tot 300 hectare opengestoten voor mensen die hun perceel hebben en aan landbouw willen doen. En noem maar op. Dus in plaats dat je gaat protesteren, werk aan de ontwikkeling van het land. Werk aan productie. Toch, de tijd dat je hebt genomen om hier naar het plein te komen om te protesteren, zou je beter kunnen omzetten om samen met al die mensen, al die deskundigen die hier waren op het plein, kan je liever zitten met z'n allen en kijken hoe wij als land makkelijker uit die crisis konden komen en welke goederen we kunnen produceren, wat we kunnen produceren, zodat we meer verdienen als land. Want het gaat allemaal daarom. Als je niet genoeg verdient aan deviezen en je importeert heel wat goederen uit het buitenland, bijna alle zelfstandig stokers importeren we. En dan mag je de regering de schuld komen geven. Ja, de regering doet dankzij de... Je kan de regering de schuld komen geven dat je om de regering importeert, maar de schuld ligt niet bij de regering. De regering heeft bijvoorbeeld gezorgd dat er een KMO-fonds is bij HI. Ga daar, neem een lening, begin een bedrijf om tandenstokers te maken. Is simpel. Toch? De regering zorgt ervoor dat de basisrandvoorwaarden er aanwezig zijn om de productie te stimuleren, maar het ligt dan uiteindelijk aan ons als Surinamers. Wat willen we doen ermee? Willen wij als Surinamers 7-3 werken en lekker daarna thuis zijn met ons gezin? Of willen wij als Surinamers dat er werkelijk een betere toekomst voor onszelf, maar ook voor het land? En als je een betere toekomst voor jezelf wilt, weet ik bijvoorbeeld als jonge man dat ik niet voor iemand moet gaan werken, maar dat ik iets moet gaan doen waaraan ik genoeg kan verdienen, waardoor de economie van mijn land waardoor ik ook een bijdrage lever aan de economie van mijn land. Ja, heer Amsaheim, een andere zaak waarover nu ook heel wat discussies is op social media is viering van 40 jaar revolutie. En de hamvraag die er gesteld wordt, is een reden tot feestvieren en met name de revolutie? Nou, natuurlijk. We zien de transformatie in het land. Veel mensen begrijpen het niet, velen willen het niet inzien, velen willen het niet zeggen. Maar we zien dat er behoorlijk wat gaande is in Suriname. Toch? U weet, de revolutie heeft ervoor gezorgd dat de NDP is ontstaan. En de revolutie was eigenlijk een van de grootste sociale experimenten om alle bevolkingsgroepen bij elkaar te brengen van het land. Om Suriname zo verder te ontwikkelen. Jammer genoeg waren er nog politieke partijen die andere inzichten hadden, die zich nog etnisch hadden ingesteld. Maar we zien ook dat die politieke partijen na 40 jaar pas inzien dat ze alle bevolkingsgroepen nodig hebben om Suriname te ontwikkelen. En dat ze dan nu pas in die transformatieproces zitten om alle bevolkingsgroepen bij elkaar te brengen om een bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van ons land. En zo, heel wat zaken die gedaan worden door de NDP, worden bekritiseerd door de oppositiepartijen. Toch? Maar uiteindelijk bleek later dat het nodig was. Een simpel voorbeeld was toen de brug werd gebouwd over de Suriname rivier en de Koppename rivier. De oppositie heeft heel wat mensen op straat gebracht en aangegeven dat er waren leuzes als brood met brug. Toch? Maar als u kijkt naar de ontwikkeling die twee bruggen teweeg hebben gebracht in het land, dan hadden veel Kommerwijners, vooral als ik het over Kommerwijnen mag hebben, niet verwacht dat Kommerwijnen zoveel bedrijven zou hebben, dat er zoveel mensen zouden komen wonen in Kommerwijnen, dat er zoveel ontwikkeling in Kommerwijnen gaande zou zijn. Dankzij de revolutie hebben we ook staatsolie. Staatsolie is vandaag de dag een miljoenenbedrijf. Toch? Staatsolie heeft aandelen van Newmont onder Surgoed. Staatsolie heeft andere aandelen. Staatsolie heeft de Afubaka krachtcentrale.
en noem maar op. Toch? Dan zien we dat die revolutie werkelijk nodig wordt. Want als we die grondstoffen daar in de bodem hadden gelaten, als we aardolie daar in de bodem hadden gelaten, waar waren we dan nu? Toch? Nu zit iedereen te springen natuurlijk. Het is verkiezingstijd. Iedereen zit te springen en elkaar te bekritiseren. Zodat ze de verkiezingen kunnen winnen. Maar we weten allemaal ook dat het om de grote fondsen gaat van olie. Toch? De partij die in de komende 5 jaar, 10 jaar de leiding zal hebben van het land, zal ook de regering, de richting bepalen van de economie. Toch? Omdat we weten, we zaten in een crisis, er is doorgeïnvesteerd, dat is heel belangrijk. Elke crisis biedt een nieuwe kans. Dat is mijn mening. Laten we ook maar kijken hoeveel bedrijven er zijn opgericht in de tijd van de crisis en na de crisis. Natuurlijk zijn er bedrijven gesloten, maar laten we ook gaan kijken hoeveel bedrijven zijn opgericht. Laten we gaan kijken hoeveel jonge ondernemingen er zijn gestart. Iets dat voor 2010 bijvoorbeeld niet mogelijk was. Je moest maanden wachten op een toestemming van ik weet niet wie hoor. Je moest maanden wachten op een toestemming, maar nu heb je binnen 1 dag een NV. Maar wat de mensen thans bezighouden in Ramsahai zijn vooral de stijgende prijzen in de winkels. En u weet het, zodra men het in zijn of haar portemonnee voelt, dan weet u hoe dat allemaal toegaat. Ja, natuurlijk. Ik begrijp het helemaal. Ik word ook dagelijks geconfronteerd met de situaties van stijgende prijzen. En ik denk dat het ministerie van Handel en Industrie hierbij een grote bijdrage moet gaan leveren. Op social media hebben ze ook een page waar er telefoonnummers zijn aangegeven van klachten van consumenten. Dus ik wil de mensen vragen, als u prijsopdrijving constateert, zoekt u het nummer op van HI, ECD en geeft u het aan zodat de mensen ook kunnen komen controleren. Maar ook de dollarkoers of de valuta, dat stukje is ook een beetje onzeker, heer Ramsahai. Waarom ligt dat allemaal? Nou, ik denk dat van valuta, de dollarkoersen, een probleem is van verschillende, dat van de dollarkoers en de eurokoers, de valutakoersen, is een probleem waarmee we jaren te kampen hebben. Toch? Zolang we op die strubbeling de koers kring. En we weten ook dat heel wat personen, bedrijven daarvan misbruik maken. Een simpel voorbeeld. Als dat van de centrale bank niet naar buiten was gekomen, zou de koers toch nog steeds 7 zoveel zijn? Toch? Waarom moest de huidige oppositie, de toenmalige regering dus, zoveel cambio-vergunningen uitgeven? Je hebt geen controle over valuta die het land binnenkomt. Natuurlijk, iedereen mag valuta hebben, maar laat het op de bank. Als je wat wil kopen, laat de bank de betaling voor je doen. Maar in Suriname hebben we geen dollars nodig. Dat is mijn mening. Voor mijn part mag de regering alle cambios sluiten en zelfs het bezit van US-dollar, van valuta, hier illegaal maken, zodat je die economie daadwerkelijk op rails kunt krijgen. Omdat we allemaal weten vanuit welke hoek die koersopdrijving komt. Dat we weten allemaal welke leden van politieke partijen cambio-vergunningen bezitten. Toch? En opeens, op Chinsande, je krijgt maar koers. Ik weet dat men op dit moment had gewacht. Maar wat dezezelfde politieke partijen die instructies geven om de koers te verhogen vergeten, dat ze dezelfde mensen duperen die op hun moeten gaan stemmen. Ja. En ik heb de vraag ook gesteld aan de mensen van die partijen. En ze zeggen van, de regering heeft toch alle middelen om op te treden tegen de cambio's, dan alleen de vinger te wijzen naar een bepaalde partij dat ze dat doen. Nou, u heeft helemaal gelijk. Ze hebben misschien gelijk. Maar zijn zij ook de eerste mensen die gaan zitten springen dat de regering bezig is dit land tot een socialistisch land te maken en noem maar op wanneer de regering de cambio-vergunningen intrekt. Toch? We moeten eerlijk zijn, Suriname heeft geen cambio's nodig. Wat Suriname misschien nodig heeft, zijn wisselkantoren op grensposten. Bijvoorbeeld, sluit alle cambio's, zet een
kantoor van de centrale bank in de Keri, Albina, Sanderij en Zorg en Hoop. Ieder die daarnaast dollars wil wisselen of euro's wil wisselen, mag daar naar de bank gaan.